Ja, het is een rijk gevoel. Je maakt je mama horen muziek. Muziekverenigingen zijn heel wichtig voor de Friese gemeenschap. En Friesland had er nogal wat, een liedse 200. En gemeentelijke subsidies zijn hier heel belangrijk in. Maar de ene gemeente is hier royale maai als de oren. De gemeente Noordoost-Friesland, Smenningenlaan en Zuidwest-Friesland die jouwen het meest. En de Friese Marren, Opstelaan, maar ook de Waardeiland het minst. Dirk Bonnema zit al zo'n 60 jaar bij de bazuin en had haast net één keer mist. Je zei weer bij het korps. Mijn oudste broer die weer bij het korps, die is er nou nog bij, die is 83. Mijn zuster weer erbij. Nou, en ja, ik kreeg een instrument. Het is een onderdeel van je leven. En man die jongens, dan ben ik hier. En oor zit er niks op man die. De fanfare is altijd paraat bij belangrijke evenementen in het dorp. Van de intocht van Sinterklaas en het Keertsen en het dorpsfeest. Maar ook voor de leden zelfs is het belangrijk. Je bent een mooi elkaar. Je laat elkaar net vallen. We hebben een hele hechte groep. Als er wat is, maar ziekte of wat ik maar dan. Geeft er even een kaartje rond. Dan zet elk zijn naam even op. Wat is een gemeenschap zonder muziek? En dat is dan in dit geval fanfaremuziek. Maar dat geldt voor een hele grote cultuurzaken. Dat is belangrijk voor een gemeenschap. En Sergio Eck en hij had jouw stem uitbrengen van wat een partij voor cultuur docht in de gemeente. Telt dat mij voor jou Eck in de stem? Zeker. Dat is belangrijk dat de politiek weet wat het deelt hen had.